Now making his way, please welcome Robbie Hageman. Robbie Hageman is geen onbekende in de kickboxwereld. Toch was het geen uitgemaakte zaak dat Robbie in de vechtsport terecht zou komen. Ja. Zo, we gaan weer bij opa zijn vandaag, hè? Kalaj just sits there and eats him like this. I know, he just caught one right on the chin. Nou ja, het is eigenlijk een beetje door mijn schuld gekomen dat hij de vechtsport ingegaan is. Want eerst zat hij bij FC Eindhoven op voetbal. En op een gegeven moment zei ik van, nou jongen, je kent er niks van, ga maar iets anders doen. Ik was een beetje te fanatiek eigenlijk. Omdat ik zelf niet geslaagd was in het voetbal, wilde ik hebben dat hij wel ergens in slaagde en 100% voor ging. Dus op een gegeven moment werd hij zo gek van mij. Hij zei, ik schei eruit, zegt hij. En toen ging hij zelf iets zoeken. Is hij bij het thaiboksen gekomen? Nou, ik zeg dat mag. Maar van begin af aan, we geven er alles aan of doen er niks aan. Dus ja, dus dat is vaak een strijd geweest. Als ik naar het trainen van Ali Gunja ging en dan tot huis, was het ooit een half uur dat we samen ruzie hadden. Omdat ik vond dat hij niet goed getraind had. Dus, maar ja, nou is het, als je ziet wat hij aan zijn thaiboksen te danken heeft. Een vriendenkring. Hij is in Thailand gevochten, in Japan gevochten, in China gevochten, in Turkije gevochten. Hij heeft een hele goed lopende sportschool. Sportman van het jaar in Eindhoven nog geworden, dus hij heeft natuurlijk ook niet niks in de sportstad. Dus wat dat betreft vind ik het allemaal heel mooi. Aan de andere kant denk ik toch van op dit moment van ja, het is toch een sport waar je ook last van krijgt van je hoofd en dergelijke. Het is toch veel klappen krijgen, dus als ouders zijn denk je dan toch van het is misschien wel mooi geweest. Maar voorlopig stopt de Rabbit nog lang niet. Sterker nog, hij tekende onlangs een contract bij Glory. Maar wat zijn nou de drijfveren van Hageman? Als je tegenwoordig kijkt, dan is het allemaal voor het geld. En eigenlijk vecht ik helemaal niet voor het geld, want ik vind mijn eer het belangrijkste, zeg maar. Dan vond ik het ook leuk de laatste keer in de arena te vechten. In Amsterdam. Als Eindhovenaar. Ik vind het gewoon mooi aan het einde van een partij, zeg maar. Je krijgt ook van heel veel mensen toch wel respect. En heel veel mensen kennen je door het wedstrijd vechten. Ja, dat vind ik gewoon leuk, want als ik er echt rijk van moet worden, ja, dat is mooi meegenomen dan. Maar voor mij is dat toch de eer het belangrijkste. We trainen, daarin zijn we ook uniek eigenlijk, want we trainen nooit op de tegenstander bij Ali op de sportschool. We gaan uit van onze eigen kracht en die leggen wij een klein beetje op aan de tegenstander. En ik vecht dan meer allround. Als ik het zo mag noemen. De kwaliteiten van Hageman werden ook opgemerkt door UFC-grootheid Conor McGregor. Die Robbie zelfs uitnodigde om met hem te komen trainen. Kijk, als je een man bent met zoveel geld, zoveel miljoenen, dan wil je natuurlijk bij de beste trainen. Dan bel je mij. Contact is met een personal trainer van mij gegaan. En toen hebben ze me laten komen naar Ierland. 3 weken Dublin geweest. Toen kon ik nog 3 weken mee naar Amerika. Dat heb ik niet gedaan omdat mijn vrouw wou dat ik bij de bevalling was. Alleen was ik wel mee geweest, was ik in Nederland gewoon meteen in één keer bam, veel, veel bekender. Maar de bekendheid begint te komen. Hageman kende onlangs in Amsterdam een uitstekend debuut tijdens Glory 59. The Rabbit Hageman! Ja, met de tweede ronde geef ik een knie, gesprongen knie. Mijn eerste knockdown met een gesprongen knie. En al mijn knockdowns, zeg maar. De ene keer is de stoot. Toevallig in deze partij was het een linkse directe, een knie. Andere partij is een rechtshoek, een levertrap. Dus het kan van alle kanten komen. Het is niet gespecialiseerd op één techniek. Ja. Ik denk gewoon echt een allround vecht. En ja, als je eenmaal op een punt bent dat je heel dicht bij de top zit, dan wil je altijd meer. Mijn doel nu is, of het eerste obstakel naar mijn doel, dat is 8 december. En dat is helaas niet Jaraya dan. Ja. Maar het maakt mij ook niet uit wie het dan wel wordt. Het is 8 december is een obstakel naar het doel toe. Dat is gewoon dat obstakel uit de weg ruimen en dan gaan we weer verder. Titel wel of niet, dat maakt mij eigenlijk nog niet zo heel veel uit. Maar mijn doel is gewoon in Glory nog. Ik heb een contract voor 2 jaar en al die partijen winnen in die 2 jaar.